dan koe je een leuke short naar de Friese vlogger, hé. En het is als we z'n vier, hè. Sinterklaas, die kom je weer in het land. Yes, Sinterklaas, hé. En dan maak je weer een verlanglijstje, meidje, hè. Oh, wat zetten we erop? Wat zetten we erop? Dat vreemde de meest komt stritten vanzelfs. Geweldig. Goeiedag, meneer. Dag meneer. Wat zit er bovenop jouw Sinterklaas verlanglijstje? Ja, ik hou van Sinterklaas aan de Zwarte Piet. Het is gewoon een traditie en ja, ik woon zo lang in Nederland, 30 jaar, was altijd Sinterklaas, feest. Ik heb stiften gevraagd. Ja, voor om mee te kleuren. Alcoholstiften. En ik hoop dat ik ze krijg, maar ze zijn wel duur, dus ik weet het nog niet. Wat gist en wat dan? Kleuren, ik heb kleurboeken en tekenen. Ja, na een lange dag werken wil ik lekker kleuren op de bank. Dus daar heb ik mooie stiften voor nodig. Nou ja. Nou ja, eigenlijk niet echt iets ja, van. Because it's almost Sinterklaas. Tomorrow Sinterklaas will come here to Leeuwarden with all his peats. And yeah, what do you want for Sinterklaas? Geluk voor mijn familie. Ja, wij vieren geen Sinterklaas meer met traditionele cadeaus en zo. Maar als ik ergens voor zou mogen vragen, dan zou dat over het algemeen gewoon geluk en welzijn voor mijn gezin en goede vrienden van me. Leuk. En wat zit er bovenop jouw verlanglijstje? Nou, dat klinkt wel, het is mijn dochter, maar ik ga een kleurboek vragen. Nou ja. Zo moeder, zo dochter, zo tegen, ja. Teken nou. Ja, mensenliefde bij elkaar, aandacht bij elkaar. En dat is mijn wens. Denk je dat Sinterklaas dat brengen kan? Ja, waarom niet? Green velvet muffins. Do you know that? Green velvet muffins? Yeah. It's new. I don't know. I want to taste it. It's muffins. I want to try it. Sounds great. Where can you get it? Albert Heijn, I guess. Wie vragen de meesten, wat zit er bij jou op het verlanglijstje voor Sinterklaas? Voor Sinterklaas? Op dit moment eten, lunch. Heb je honger? Lunch. Ik ga zo lekker wat eten, ja. Wat ga je dan eten? Ik heb nog afbakbroodjes thuis. Die zijn al afgebakt, dus afbakbroodje, komkommer, kaas. Dat mensen wat minder zich richten op wat ze willen in Sinterklaas en wat meer. Ja, dat eigenlijk mensen niet zo zoeken naar hoe heet het? Commercie, consumisme. Van dat mensen wat minder consumeren. Nou, dan moet ik zeggen wel een paar leuke Eurorack-modules. Ja, moet ik even nadenken. De 4MS Ensemble Oscillator is eigenlijk wel hetgene wat ik leuk vind, want dat doet additieve synthese. Maar die zorgt dat de sinusgolven in harmonische verhoudingen eigenlijk goed neergezet wordt. That's what I want this Christmas. Do you say Christmas or Sinterklaas? Do you celebrate Sinterklaas? Oh, no. I don't think so. I don't know. Maybe I don't know. Okay. I celebrate Christmas. Sorry? I celebrate Christmas. But do you know Sinterklaas? We have it here in Oh no. It's on the 5th of December. Oh no. Bovenaan mijn verlanglijstje staat, ja, dan moet ik even nadenken. Ik zou toch denken, een date met zijn zusje. Een date met zijn zusje? Ja. Dat is wel een goeie. Ja. Heeft hij zo'n leuk zusje? Ja. Ik vind het wel. Hallo Darrel, mag ik wat vragen? Ik vroeg me af, wat staat er bovenaan op jouw verlanglijstje voor Sinterklaas? Leven. Leven, gewoon leven. You never heard of Sinterklaas? No. Yeah, the name Sinterklaas sounds a bit like Santa Claus, but that's because the Netherlands was first in America and they copied Santa Claus as like Sinterklaas, but then in American. Oh, I didn't know. It's a Dutch tradition. Oh. So I don't know what I want because I never heard about it. Sorry. Okay, it's fine. And you, have you heard about Sinterklaas? No. Yeah, I have heard, but I'm from Ukraine and it's another meaning we have, I think. But do you ask for exact things or just? Yeah. Well, normally it works like this. We have Sinterklaas. It's like a party with an old man with a beard, and he gives presents to the children, and then everybody makes like a wish list. Like, this I want to have from Sinterklaas,
And I'm asking the people on the streets right now, what do you put on your wish list? Nothing yet. Yeah, I don't know. Because now you're in the Netherlands, you have to celebrate Sinterklaas. Yeah, okay. Ja, Sinterklaas is wel een beetje een consumentenfeest, toch? Want ja, je maakt wat keepje. Ja, van, dat mensen wat meer... ik ben voor kapitalisme. Maar van... ik vind het... je kan denk ik ook op dingen investeren en kopen die niet zo slecht voor het milieu zijn. Wat zou dan een goed cadeau wezen dan? Nou ja, misschien een zonnepaneel of zo. Maar wist wij toch, ik loodjes trekken en mijn liefste surprise tot €20. Dus als ik hegere gaan mocht, ik misschien wat oors vregen. Maar dit is leuk. Wat ging je dan vregen? Wat meer... Net. Adventskalender. Ik leuk. Ja. Nou, misschien kun je dan wel een soort van advies geven voor mensen, hè? Wat ze op een verlanglijstje moeten zetten. Dan, als je wat eigen producten erbij inprijst dan, hè? Dan, Nou ja, als ik kijk naar de top 5 wat op het verlanglijstje staat, is met nummer 1 sokken, nummer 2 een portemonnee of een pasjeshouder, thermoleggings, boxershorts of BH's. En dat is eigenlijk, en dat verkoop je allemaal, toch of niet? Heel toevallig verkoopt dat allemaal. Ja. Dat is ongelooflijk. Er is over nagedacht. Oh, I'm making a movie or like a video. And I'm asking the people on the street. Can I ask you something? Yeah, of course. Okay. What are you asking for Sinterklaas? I think for new clothes and maybe an iPhone because like my phone is like. Wow, what is happening there? Well, I'm really clumsy, so I can't take care of my phone. So. The new phone is a bit expensive, I would say. Yeah, I think so too. But well, I'm hoping. Weer goed kunnen lopen. Je hoorde net zo goed? Nee, zie je toch? Ja, dat weet ik niet. Dat kan ik wel makkelijk in wijzen, toch? Nee, ik moet eventjes een tijdje zo'n ding doen. Ik ga straks weer lopen. En waar voor school zijn jullie? We zitten op de Verda in Drachten. In Drachten? Is het een stageopdracht die je moet doen? Ja, stage, ja, klopt. Ja. Wat voor antwoorden moet ik geven om een goed cijfer op je stage te kunnen geven? Nou, dat zit boven ons in verlanglijstje, denk ik. Een goed cijfer voor zijn stage. Ja, nee, dat snap ik ook wel. Maar sta je de hele middag hier al? Nee, we staan helemaal correct. Ga je nog Sinterklaas vieren? Nee. Kerst wel dubbel. Dus dat compenseert. Waarom geen Sinterklaas dan? Maar ja, het is heel dicht bij elkaar, dus dan blijf je bezig. Dat is wel waar, ja. Even vervelend. Ja. Toch wel een leuk feest, toch, Sinterklaas, of niet? Zeker, ja. Maar het is wel meer voor jongere mensen. Snap ik. Kerst is meer... Meer voor volwassenen? Nou, nee, maar kerst wordt meer gedaan bij leeftijdsgenoten, dus dan... Snap ik. Nou, bedankt en lekker eten straks. Hey, fijne dag. Ja, dankjewel, je ook. Hoi. And where are you from, if I may ask you? I'm from Lithuania. Lithuania? Yeah. Yes. Do you also have Sinterklaas over there? Yeah, we have... Yeah. Can I ask you too? What are you going to ask for Sinterklaas? I'm not sure yet, but tickets to Paris would be really nice. A ticket to Paris? Yeah. You want to go to Paris? Yeah, with my friends. Oh, that's really nice. I heard some good stories about Paris. Yeah, it's really nice. I've been there once. And they call it the city of love. Yeah. Are you going there with a friend, with a very good friend? With a very good 3 of my friends. Nice. Well, maybe Sinterklaas will give it to you. Maybe. I hope so. We'll see. Thank you very much. Enjoy your patat. Dat we dus heel veel tekeningen de komende keer. Dat denk ik ook. Leuk. Dat is een orenmeesken. Wat je dan krijgt. Nou ja, dat verschilt. Dat ben ik meestal niet zeggen van vrede op aarde en zulke dingen. Maar dat vind ik dan wat... Die is toch over. Okay. Vrede op aarde. Ja. Ja, maar goed, ja. Ik vind niet dat vrees op Sinterklaas, toch? Die brengt dat dan net. Nee, het is weer. Nee. Je moet wel een beetje realistische verwachtingen hebben. Het is gewoon leuk om elkaar te spelen en gewoon even iets ontspannends te doen. Dat denk ik gewoon bij Sinterklaas. Gewoon gezelligheid met elkaar.
net te moeilijk. Nee. Vier je met Omai koor inderdaad? Ja. Ja, met elkaar. Familie en opa en oma. Ja, en cadeautjes, gedicht, surprise, alles. Ja. Alles erop en eraan. Ja, absoluut. Ja, ieder jaar. Er waren poeiermalken en een banketstaven. Ja, warm uit de oven. Nee, echt, we nemen het heel serieus. Het is echt serieus bij ons. Ja. Ik hou het er inderdaad. Nou, ik zal voor mij hopen dat er een mooi kleurboek komt en een heel mooi stift. Ik denk dat het wel slagen. Dank u wel. En wat vreeg je Joop Sinterklaas? Dan ga ik naar die Unitocht. Nou. Wat dat nou? Een speciaal bierpakket of zo. Oh ja, lekker. Ja, goed idee. Ja, oké. Ja, dat is wel haalbaar wezen, hè? Ja, precies. Wat staat er bovenaan uw verlanglijstje voor Sinterklaas? Goede gezondheid, denk ik. Voor mensen om me heen met name. Ik ben goed gezond, maar dat is wel... ja, kun je niet kopen, maar... Kan Sinterklaas het wel geven, denkt u? Ik denk het ook niet, maar je kunt het altijd vragen, toch? Meer een wens? Ja, ook. Ja. Nog iets materialistisch? Chocoladeletter of zo erop? Mag. Snoep is altijd goed. Nee, ik ben niet materialistisch ingesteld, dus. Prima, dank u wel. Maar ik ben ook erg ras Twentenaar. Hè. Ik ben hier maar een dagje, maar... u woont hier niet? Nee. Ik ben hier, mijn vrouw die heeft long covid. Die is bij een neuro-RC hier dichtbij. Vandaar de gezondheid natuurlijk. Ja. Ja. Gaat gelukkig al een stuk beter, maar... Kan er wel een stukje beter dus. Ik hoef alleen maar te wachten hier, dus ik heb het makkelijk dus. Wat vindt u ervan, Leeuwarden? Ja, een leuke binnenstad. Ja. Waar komt u vandaan dan? Ja, een heel klein plaatsje dicht in de buurt van Almelo. Maar echt een gehuchtje van 1000 mensen. Heeft geen naam. Ja, Langeveen. Langeveen? Ja. Ja. De vraag is even, wat zit er op die verlanglijstje voor Sinterklaas? Ik weet het eigenlijk net. Als je wensen voor in de school of zo? Nee, net echt. Chocoladeletter. Ja, dat is altijd welkom. Ja, joh, misschien al iets op verlanglijstje staan? Nee. Chocoladeletter. Ja, dat kan, maar voor de rest heb ik niet echt iets. Pepernoten of van die vieze muizen. Wat zijn ook van die muizen kun je dan... Die vind ik ook niet lekker, hè? Vindt iemand die überhaupt lekker? Nee, volgens mij niet. Dat zijn er van die muizen van de chocolade. En zitten van binnen zitten wat van die, ik weet niet, witspul. Ja, dat is heel vies. Ja, kokos, ja, denk het ook, ja. Ik vind ze ook totaal... Vroeger kreeg ik ze wel in de schoen. Ik vond het verschrikkelijk. Ja, ik ook. Ja, dat was meer zo van, ben je stout geweest, dan krijg je zo'n ding in je schoen. Ja. Je vindt ze dus ook niet lekker? Nee. En die schuimpjes vind ik ook niet lekker. Oh, die vind ik wel lekker. Nee, ik niet. Schuimpjes in de pepernoten. We hebben pepernoten en schuimpjes ertussen. Ja, nee. Niet aan jou besteed? Nee. Pepernoten wel? Ja, dat altijd. Nog meer lekkernijen die tijdens Sinterklaas? Marsepein? Nee. Ook niet? Nee. Amandelstaaf? Ja, maar ik vind die amandel, wat erin zit, vind ik niet lekker. Spijs? Ja. Nee? Nee. Oh, dat vind ik juist, ja, dat vind ik wel lekker. Ja, ik niet. Nou, oké, prima. Maar een chocoladeletter, dat is het? Ja, dat is het. Wat zit er op die verlanglijstje voor Sinterklaas? Eigenlijk helemaal niks. Oh nee, haast alles al. Ja. Ik ben blij met alles wat ik heb. Dus helemaal niks, geen wensen meer. Eigenlijk niet. Die bofvrouw misschien, ik weet het net. Nee, maak je overreken net? Nee? Oké. Nee, nou best, dank u wel. Hallo Jimmy, mag ik jou wat vragen? Ja? Wat staat er op jouw verlanglijstje voor Sinterklaas? Gewoon een Sinterklaaspakketje. Wat zei je? Een Sinterklaaspakketje. Kerstpakketje? Ja. En wat moet er in het kerstpakketje zitten? Alles. Scheepspaap, closetjes, closetjes of bonnetje of... Ik krijg. Hoe gaat het verder met... Ga je nog Sinterklaas vieren trouwens? Ja. Ik vind Sinterklaas. Maar vanaf dit wel. Ja. Hoe gaat het verder met je? Slecht. Slecht? Ik hoor stemmen. Wat zei je? Stemmen. Stemmen? Ja. Je hoort stemmen in je hoofd? Ja. Nou, vervelend. Ja. Nou, ik zou zeggen... Hopelijk gaat het goed met je verder. Nee, hartstikke wel. Tot ziens. Heb je een beetje geld? Wat hè? Een beetje geld. Geld? Hoeveel heb je nodig? Maakt je uit. Maakt niet uit. Stel je, heb je nou heel Jelle? Gaan we kijken hoor. Ik had vorige week ook al iemand wat gegeven. Dus ik... Wat is dit? Een euro. Ze noemen je altijd Jimmy Euro, dus hier heb je een euro. Ja, dankjewel. Ja, alsjeblieft hè, succes hè.
vind ik zo markant, hè? Zo maar de hand, zo. Verlanglijstje. Eigenlijk had ik net iets specifieks op mijn lijstje staan, denk ik. Nee, kan ik je hem net mee verder helpen, maar die vraag, ik weet het net. Helemaal niks, je had niks te wensen. Eigenlijk net zo volle wensen. Nee, ik haal het wel. Ja. Misschien een mooi boek? Ja, daar kom ik net zo aan aan met het Trailietse band dus. Een mooi boek is heel leuk, maar ik denk net dat ik heel soort lezen kan. Ja. Nee, dan wordt het wat lastiger misschien. Misschien wat de oorke sliept in de nacht. Dat vind ik fijn. Ja. Ik weet net Sinterklaas dat al redelijk, hè? Maar... Nee, dat weet ik net. Nee, maar ik ken het altijd vreegje. Hè? Ik kan dat opschrijven, hè? Ja, dat kan altijd op het lijstje. Maar ik denk net dat Sinterklaas dat haat. Maar verder, ja, ik weet het net zo heel goed. Nee. Nou, prima, dat ken ik, hè? Ja, ik ga net zo vol van de... Nee, wensen voor een cadeau. Nee, ben wel. Ja, dat is wel, ja. Een verlanglijstje. Ja, ik denk gewoon een boeken of zo. Even boeken lezen. Specifiek boek? Nee, ik lees vast nog wat. Langs van de Velde. Altijd best. Boekenbon. Ja, boekenbon. Ja, dat is best. Dan kan je het zelf weten, toch? Ja, zeker. Zeker. Zet de markt zien. Hey! Nee, ja, gezellig. Ja, misschien ga ik langs mijn zus, dan ga ik het even vieren. Dat is nog Sinterklaas net. Ik moet zelf maar even Sinterklaas spelen. Oh, dat ken ik. Ja, zeker. Wat zei je? Dat ken ik. Ja, zeker. Dan mag hij wat verklaaien dus. Sorry? Dan mag hij wat verklaaien. Ja, dat zit er wel dik in. Ja, dan moet ik even zien wat ik kan vinden. Ja, meid erop. Ja, zeker. Ja, hij komt morgen hier, hè? Ja, daarom. Ja. Langs, dan ben ik benieuwd. Is het ook bij? Ja, zeker. Ja, zeker. Is mooi, toch? Mooi. Dat is wel gezellig hè, voor de kinderen zo. Dat is. Ja, prachtig man. Leuk, toch? Ja, nou dankjewel hè. Ja, altijd. Hey, moet zeggen hetzelfde hè? Hey, yo. Hoi. Mooi, die Johan niks op. Is wat. Oh ja? Ja. Je hoeft zo niks meer in de school gaan willen van het weekend. Nou ja, ik hou wel zo dat ik niet zitten, maar ik ga wel een prot. Nee, het is net een waardig. Nee hè? En 4 uur wel Sinterklaas? Nou nee, hij zit net. Het Christ. Dat het, maar de Christ. Maar verder nee. Nee, we hopen dat ik het stiekem misschien op een mooi cadeautje van Sinterklaas. Nee, kom op. Nou net meer. We gaan het aan. Oh ja? Ja. Oké, nou. Ja, wat Jen. Oké. Later.